Daar had ik niet te pakken. Oh, op naar de volgende. Oh, in het chill van Verstappen. Gevaarlijk, kalkeren en terug. Ja. Oh. Hey, doe. Ja, de vakantie is voorbij en de speelsters eens de kost in. Want het is niet waar. Check, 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 check. Check, shop en ontdek. Ja, in San Autorita dus. Nick uit Top en Twelken was een van de eerste Friesen wezen die in de verneemde Formule 1 te landen komt. Even wachten, Nick. 3, 2, 1, go! Nick is een groot autoracetalent en wint de ene naar de oren wedstrijd. Hij rijdt bij McLaren, een wichtig internationaal raceteam. Zij betalen de sport van Nick, omdat ze hem een groot talent vinden. Eigenlijk alles wat met motoren is aangedreven en waarbij je eigenlijk dus zelf niet direct de inspanning mee hoeft te verrichten om vooruit te komen, vind ik gewoon hartstikke leuk. En om daarmee op de limiet te rijden, dat is gewoon heel erg gaaf. Autoracen gaat verschrikkelijk hut. Nick rijdt wel 275 km per uur. Maar het gaat ook wel eens mis bij wedstrijden. Is Nick dan net bang dat er de kop vleent bij het racen? Nee. Het doet ook echt geen pijn als je met 140 de muur in schiet of zo. Je moet wel vroegtijdig je handen van het stuur afhalen. Anders dan kun je je polsen breken. Maar zolang je je handen van het stuur houdt, dan voel je in principe niks. Deze zit natuurlijk helemaal ingesnoerd. De auto is gemaakt van carbon. En je zit in principe in een monokok. En dat houdt in dat je met je hele lichaam in principe beschermd zit. Dat is gewoon hartstikke veilig. We hebben een pak aan van 2 lagen, gemaakt van Nomex. Nomex is een brandwerende stof. Daarnaast hebben we natuurlijk een helm op met radiocommunicatie naar het team toe. Onder mijn helm moet ik eerst weer een brandwerend vrij mutsje op doen. Nou, in principe, zolang er niks gebeurt, heb je het natuurlijk niet nodig. Alleen mocht er een ongeluk gebeuren en er is brand bij betrokken, ja, dan heb je het gewoon nodig. Nick is als autocoureur begonnen met het doen van kaartraces. Hij werd in 2011 zelfs wereldkampioen in Japan. Zo'n seizoentje jocht het hem volslijn op het autoracen en vleent hij voor de hele wereldtour. Maar het begon al een keer voor hem hier op de kartbaan van André de Vries op het Jereveen. Fantastisch, hè? Prachtig om te zien. Ja, ik heb het beeld dan nog van dat er hier een sjouwer jonkje riet en dan is het gewoon mooi. Nou, hij is nu 20 hier om hem nou weer diezelfde rondjes weer zien te rijden. Dat is een kippenvel op een jaar. Ja. Nou, het is wel speciaal om hier nu terug te komen na zoveel jaar en hier nu zo te zitten. Het is natuurlijk voor Friesland is het prachtig dat wij zo'n talent hier voortgebracht hebben en dat die jongen nou in de Formule 3 heel zit en wat eigenlijk al de aanrin is naar de Formule 1. Als Nick het de komende seizoen een echo dacht, dan kan hij wel eens de eerste Fries in de Formule 1 worden. Dat is echt niks doel. Van zijn racehobby zijn werkmeidje. Nou, hopelijk over 2 jaar ben ik klaar voor de Formule 1 en ben ik goed genoeg en is er plek voor mij. Zij is van Sleert naar het Recliveroen. Respect voor een lied. Hey, lied. Zit u mij dan aan de Olympische Spelen of zo? Nee, Reinoud. Ik zal mij wel aan de grote veldslag van 1345. Wat is dat? Reinoud, de slag bij Wijs. Ja, bij het Reeklif. Ohne Isoma volgende Hollanders zullen Friesen. En wat denkst? De Friesen wonen. En zo voor altijd een eigen zelfstandig loon bouwen. Nou,
dat is net heel naar slaggen vanzelfs. Want ja, we zijn gewoon één van de 12 provincies van Nederland. Maar wat is er gebeurd dan? Een heel soort. Om te beginnen. Friesland wie in de betierde midseizoen nogal wat oors als nou. Provincies en lands dat we die nou kennen, ja, die wienen er net. Nee, Friesland, dat wie een gebied. En een gebied dat een stuk groter wie als de provincie Friesland nou is. Greesland je erbij. Het hele watergebied op het begin van Denemarken ta je erbij. En ook de andere kant op, die in Utrecht, rond Friesland wordt terug om het Vlaanderen ta. Hoppakee. Maar gaandeweg nam de macht van de Friesen oor. En waren de Hollanders heel iets sterker. Zo kwamen de oorlogen vanzelfs, liek als die in 1344. De baas van de Hollanders, graaf Willem IV, die moest die macht uitbreiden. En hij stutste mij een hele vloot schepen vanuit Enkhuizen de IJsselmaar-oer, of ijs, de Zuiderzee, mag sissen. De waard verschrikkelijk vochten. De Friesen, ja, die wien ijs net goed bewapenen. Maar dat wie hier een voordeel. Want die Hollanders, ja, die hier een hele stoere harnassen aan. Maar die wien zo zwier dat het hier in de sompen eigenlijk maar hartstikke lastig wie. En zo wisten de Friesen, de Hollanders, ja, waarom die zee in te draaien. Een hele bulte soldaten kwamen om het libben. En ik haar baas, graaf Willem IV, die sneuvelde hier. Dus de Friesen wien de winnaar. Ah. Voor even maar. Want in 1498, 150 jaar na die grote veldslag hier in Wijs, kwam er een boetenloze hertog, George van Saxen. En hij slagde er wel in om hier de baas te worden. Onder zijn leiding kreeg Nederland wat vragen en aan de provincies insteld. Een van die provincies, ja, dat is Friesland. Niks net grut meer, niks geen eigen loon meer. Gewoon een provincie. 1498 dus. Dat is het hier dat ijs het begin is van de provincie Friesland. En die grutte, sterke, stoere slag bij Wijs? Ach, Reinoud, het is vooral iets voor de skiertisboeken. Nou, ik ben super grutsk op Friesland met het stoere verhaal. Dikke doei! Houdo! Om te net vergeten maar hoe slim zo'n oorlog is, krijgt de groep 7 en 8 uit de gemeente Ljouwert gastlessen van Tresor over wat er in Harm buurt of het dorp alle gebat is. En groep 8 van OBS de 2 Visken uit Grauw. We gaan het komende uur, nou ja, jullie weten het al, ik heb al gezien wat jullie allemaal hebben meegenomen, gaan we het hebben over de Tweede Wereldoorlog. En we gaan het zo meteen eerst even, ik wil graag even weten wat jullie daar al van weten, maar dan gaan we het vooral hebben over wat die oorlog heeft betekend hier in Grauw. De oorlog wie een heel drege tijd. Ek in Grauw badden door een soort, meer dan de meeste bij een witte. Ze waren daar ek meesken door de Duitsers delskeppen. Liek als al die meesken die op deze tinkstien staan, die in Grauw stiet. Ek daar werd tijdens deze les toch Otto Kuipers over verteld. Maar ek hoe het Grauw er in die tijd krijgt uitzeg. Hier een bruggetje en dan kwam dat hier in de baai uit en dat kwam weer in de Grauw uit. Alle bijen mochten voor deze les zelfs een voorwerp meenemen dat uit de Tweede Wereldoorlog komt en daarover voor de klasse vertellen. Wie heeft dit meegenomen? Wil je het even komen om iets over te vertellen? Nou, dit is een fietsplaatje en dat moesten ze vroeger op de fiets hebben. Anders moesten ze belasting betalen. En als je dat niet had, dan mocht je niet fietsen over straat en dan kon je een boete krijgen. En is dit uit de oorlogsjaren? Ja, uit de Tweede Wereldoorlog. Deze is van de vader van mijn opa en die gebruikte deze. En als je dit pennetje eruit haalde, dan kon je hem zo opklemmen. Deze is eigenlijk voor mijn paken, omdat mijn paken heel veel granaten zo verzameld. Deze gebruikten ze voor in het leger, voor deze kanonnen. En dan stonden ze hier soms wel met 4 mannen stonden ze hier op dat kanon om dat af te schieten. En dan kwamen deze eruit.
Dit pak heeft mijn paken gedragen in de Tweede Wereldoorlog. Aan dit dingetje kan je zien, hij was elektricien. Hij hielp kapotte voertuigen maken, zoals vliegtuigen of vooral auto's hielp hij. Er hoort ook deze helm bij. Hier heeft mijn vader wat opgetekend, vond hij leuk. Dus deed hij vaak legertje met zijn vrienden. Er zitten hier ook kogelgaten in, daar en daar. Toen hij erin heeft gevochten. Mikla had dus een paken die het in de oorlog vochten had. Ik heb zelfs nog een opperoma, of nou ja, een overgrootoma. Die wordt binnenkort een 98. Die was toen moeder. En vertelt hij wel eens hoe de oorlog? Als ik bij haar kom, ja, dan zeker. Dan vraag ik er altijd naar. Die hebben zelf ook een schuilkelder. Dat was zeg maar, het plafond had je nog geen muur, zeg maar. Maar dat waren houten balken en daar gingen ze dan op liggen als de Duitsers kwamen. En dan, het waren wel aardige Duitsers, vertelden ze ook. Die waren vaak, moesten ze dat doen van Hitler. Dat waren vaak gevangenen die dat deden. En dan zei ze dan wel eens van... nou, ze zijn al weggestuurd. En dan zei die man, oh, oké. En dan liep je verder. Ja, wat merkte Friesland van de hongerwinter? Wat wil je hem erbij leren met deze gastlessen in dit project? Ben die leren wel algemene dingen hoe de Tweede Wereldoorlog, de Jodenvervolging, de bezetting, de bevrijding. Maar het liep dus nog recht goed om dat wat te verduidelijken aan de hand van de eigen skiertnis, van het eigen dorp, de eigen wiek. En dat het dan ook wat inzichtelijker wordt. Maar wat vonden de bern nou van deze gastles? Nou, heel interessant en leerzaam. En ik wist dat ik nog net vol hoe, dus daarom vond ik het leerzaam. Ik wist nog helemaal niet zoveel van de Tweede Wereldoorlog, maar de meeste dingen wel. Maar ik wist ook echt niet dat Grauw eerst zo anders was. Ik vond het zeker interessant. Ik vond het leuk om te weten hoe dat ging in Leeuwarden. En ook leuk om te weten hoe het in Grauw was, wat er vroeger allemaal stond. Eerst gaan we naar René Vaartjes. Je hem kennen misschien nog wel van die stjonken maar die Jerpel. Rotte Aiden kennen ik heel goed stjonken. Maar zoveel laat René net komen. Want mijn ei kiest van alles. Nou, het kippeneiken. Wat een prachtig eiken. Maar het is nog rauw. Wat zou chefkok René Vaartjes al een keer van lekkers meidje kennen van zijn ei? Als dat ei bakst, dan gaat het ei weer stal natuurlijk. Dus we gaan het pansje hebben op zacht vuur. Daar gaat een beetje boter bij, zodat het eiken net plakken gaat. En dan het eiken mooi erin. En nou just wel, dan wordt voordat het ei wit, dat gaat ik wit worden. En dus dat gewoon op zacht vuur een beetje bakken list. En dan is het eiwit is mooi stalt alweer. En dan is het dooierke is nog mooi zacht. Daarvoor doen we eiken even in een schaaltje. En met een lepel even langs de kanten rieden, zodat er in het midden een draaikalkje ontstaat. En dan list dat eiken in dat draaikalkje vallen. En dan just wel dat er nog wat ronddraait. En dan die slierten eiwit die draaien heel mooi om dat eiken heen. En dat gaat dan mooi passeren. We beginnen met sierend water. En er even om denken dat de aaien er voorzichtig in lezen, dat de schaal net brekt. En dan zetten we het kookwekker op 5 minuten. Nou, begin dit eiken splitsen. En daar mag goed om denken, want als het eiwit opslaan wordt, dan moet dat vetvrij gebeuren. En in die dooier zit vet, dus dan mag je net een stukje van de dooier bij het eiwit komen. Gooi de dooier iedere keer in het oren eidapje, dan kan het dooierke daarin. Nou, en dan doe ik de eidooiers in het bekkentje, daar komt een beetje mosterd bij. En wat zout en peper. En dat even een beetje trommelkoor heen rieden. En dan heel voorzichtig de olie bijvoegt.
Echt in een heel licht straaltje. Nou, en dan has dus mayonaise. Altijd er even rekening mee houden dat het komke, het bekkenwest, het indoost, dat het goed vetvrij is. En dan gaan de eiwitjes, die gaan erin. En dan is het heel erg luchtig klopje. En als het zo een beetje loskloppen hast, dan gaat er een beetje suiker bij. En die suiker die gaat oplossen. En dan wordt het stevig. Nou, zoals dat er mooi wit worden is. En als de eiwit goed is, dan mag je hem op een kop houden kennen. Zonder dat er wat uit komt vallen. Liet ze hoopjes op een bakplaatsje. En als dit in een oven zet van 100 graden, wordt het ongeveer 12 uur. En dan wordt het helemaal mooi droeg en knapperig. En dan haast lekkere skonkes. Die René die houdt me gewoon voor de gek. Op een ei, je hebt zout, je hebt suiker. Is dit nou zo'n ringen? Oh, het maakt een soort workwel van te maken. Hij is echt heerlijk. Nou, wil je hem met de peerske dagen uit hem verrassen, dan kunnen we even een beetje roerij maken. Daar pakken we 3 eikens voor. 3 eikens. Daar gaat een beetje zout en een beetje peper bij in en een licht scheutje room. Dan bloot het mooi smeuig. En dit doen we even goed door elkaar heen rieden. Het hoeft net luchtig. Doen we een beetje boter in de pannen. En dan gaat het ei erin. En dan met de garde rustig erin rieden blowen. Zodat het net ombakt. Nou, en als dan een keer het ei stalt is, dan is dit het roerei.